32, 3 keer 11. Hofleveranciers, dit is niet om aan te huren. Ja, dat nummer 33, dat moest ze echt verdienen huur. En niet om aan te huren heeft het al verdiend. 33 jaar. Ze hebben al 6 keer nappers op de proms. Vorig jaar een geweldige project in juryterie. Ze zien hofleverancier. Ze hebben van de Drekers hebben ze naar Luc. Ze hebben hofleverancier bij Jokers. Het racepan. Je weet het. Prins Lucas de eerste is voorzitter van deze club. Adjudant Joep, die houdt de dikke trom. En adjudant Paul, die zorgt dat hij zich netjes gedragen. Een fantastisch racepan wat toezuurt bij Nedum aan te huren. En ze mogen zich vanaf dit jaar het predicaat prinselijk aan. Ze komen in de buurt van de Hoerigheid en zullen door ongetwijfeld een aparte serenade weer gaan brengen. Ik zou zeggen, Lotto's maar gewoon luisteren.